Shalom, geliefde broeders en zusters in de Heer Jezus Christus. Namens PCF Ebenezer, Nijmegen-Venlo, heet ik u allen van harte welkom om deze online dienst te volgen. Op deze middag zal Gods woord gebracht worden door pastor Christian Lettelay. Voordat wij beginnen met deze dienst, laten we eerst in gebed gaan. Hemelse Vader, in de naam van Jezus Christus komen wij tot u. Heere God, wij geloven in de Almachtige God, de Allerhoogste God. U bent degene die ons behoedt en bewaart. En u bent degene die ons zegent. Wilt u ons helpen dat wij met onze gedachten en onze harten mogen openen om naar uw woorden te luisteren. Heere God, wij hebben de Heilige Geest nodig, die ons steeds leidt in alle waarheid. Dank u, Heere God. Wij willen deze dienst beginnen in de naam van onze Heere Jezus Christus. Halleluja. Amen. Ik wens u allen gezegende dienst en gezegende zondag. Bersuka, bersuka,
Shalom mijn broeder en zuster in de Heer. Er is tijd om te zaaien, maar er is ook tijd om te oogsten. Het is nu tijd om te zaaien. Zaait met een blijdschap in uw hart, want u weet, onze God heeft een blijmoedige gever lief. Kom, laten we samen onze offer en tienden naar Gods koninkrijk brengen. Maar voordat het zover is, laten we samen gaan bidden. Hemelse Vader, dank u wel voor al de zegeningen die wij in ons heel leven mogen ontvangen. Leert ons om onze zegeningen met anderen te delen, zodat uw naam verheerlijk wordt. En zegen alle handen die met een blijmoedige hart hun offer en tiende hebben gegeven. Dit alles vragen wij in de naam van uw Zoon, onze Heer, Jezus Christus. Amen. Dank u wel voor uw offer en tiende. God zegen ons allen. Kami mengucap syukur kepada Tuhan Wij zeggen u alle dank, Heer, karena Tuhan baik di dalam kehidupan kami. want u bent goed voor ons leven. Tuhan yang setia, U bent de God die getrouw is. Tuhan yang berjanji tidak akan pernah meninggalkan En kami. u hebt beloofd
dat u ons nooit zal verlaten. Kami sudah memuji membesarkan nama-Mu We Tuhan. hebben uw naam geprezen. Tiba saatnya kami akan mendengarkan firman-Mu. En het moment is aangebroken dat we uw woord Karena willen kami horen. percaya Want wij geloven in u. firman-Mu adalah kekuatan kami. Uw woord is onze kracht. Terima kasih Bapa. Wij danken u, Kami Vader. siap untuk mendengarkan firman Allah. We zijn klaar, we zijn bereid om naar uw woord te horen. Dalam nama Tuhan Yesus In de Kristus. naam van onze Heer Jezus Christus. Haleluya. Halleluja. Amin. Amin. Puji Amen. nama Tuhan saudaraku sekalian. Amen. Prijs de naam van de Senang Heer, boleh lieve broeders en berjumpa zusters. kembali dalam ibadah live streaming We pada zijn siang hari ini. blij, we zijn verheugd dat wij terug mogen komen in deze livestreaming dienst op deze middag. Siang hari ini saya akan menyampaikan firman Allah yang saya beri tema En op deze middag wil ik Gods woord aan u doorgeven met als thema hidup bernilai di hadapan Tuhan. het leven dat waardevol is in Gods aangezicht. Saudaraku, hidup mengiring Tuhan bukan saja berbicara mengalami mujizat. Broeders en zusters, wanneer we spreken leven voor Gods aangezicht, spreekt dat niet alleen over een leven met wonderen. Bukan hanya berbicara mengalami kesembuhan Dat spreekt niet alleen maar over een leven van genezing atau pertolongan Tuhan, of van Gods hulp. tetapi jauh lebih penting Maar het gaat veel verder dan adalah dat. bagaimana kehidupan ini berkenan di hadapan Tuhan dan bernilai di hadapan Tuhan. Is dat wij op zoek moeten gaan of waardevol te mogen zijn in Gods ogen. En dat ook wat welgevallig is in zijn Sebab ogen. tujuan pengiringan kita kepada Tuhan adalah kerajaan sorga. Want het doel waarom wij de Here willen volgen, gaat hier om het koninkrijk van God bereiken. Bukan sekedar pemenuhan jasmani ini. Het gaat in ons leven niet alleen maar om onze lichamelijke behoeften of om onze lichamelijke benodigdheden. Saya percaya kalau kita sungguh-sungguh ikut Tuhan, pasti Tuhan memenuhi kebutuhan jasmani Ik kita. geloof hierin, wanneer wij de Here volgen met heel ons hart, zeer zeker zal de Here al onze noden, al onze behoeften voorzien. Tetapi itu bukan tujuan pengiringan kita kepada Maar Tuhan. dat is niet de reden of het doel dat wij de Here dan moeten volgen. Tujuan pengiringan kita kepada Tuhan adalah Ons kerajaan doel sorga. Waarom saudara. wij de Here willen volgen is dit. Het gaat om zijn koninkrijk. Itulah sebabnya saya mengajak saudara mari membuka di dalam kitab Daniel. En daarom wil ik met u openslaan in het schriftgedeelte van Daniel. Ayat pasal yang kelima, ayat yang ke-23 sampai 28. Het is in Daniel hoofdstuk 5 vers 23 tot en met vers 28. Kita lihat di sana firman Tuhan, Tuanku meninggikan diri terhadap yang berkuasa di sorga. En vers 23 zegt, maar gij hebt u tegen de Heer des hemels verheven. Perkakas dari baitnya dibawa orang kepada Tuanku. Men heeft het gerei uit zijn tempel voor u gebracht. Lalu Tuanku serta para pembesar Tuanku, para istri dan para gundik Tuanku telah minum anggur dari perkakas itu. En gij en uw machthebbers, uw gemalinnen en uw bijvrouwen hebben daaruit wijn gedronken. Tuanku telah memuji-muji dewa-dewa dari perak dan emas, dari tembaga, besi, kayu, dan batu. Gij hebt de goden geroemd van zilver en goud, koper, ijzer, hout en steen. Yang tidak dapat melihat atau mendengar atau mengetahui, dan tidak Tuanku muliakan Allah yang menggenggam nafas Tuanku dan menentukan segala jalan Tuanku. Die niet zien of horen of kennis hebben, maar de God in wiens hand uw adem is en die al uw paden beschikt. Sebab itu ia menyuruh punggung tangan itu dan dituliskanlah tulisan ini. En in wiens hand uw adem is en die al uw paden beschikt. Maka inilah tulisan yang tertulis itu, Mene Mene Tekel Ufarsin. Hem hebt gij niet verheerlijkt. Toen is door hem de rug van een hand gezonden en dat schrift geschreven. Dit is het schrift dat geschreven is. Mene Mene Tekel Ufarsin. Dan inilah makna perkataan itu. Dit is de uitlegging
van die woorden. Mene, masa pemerintahan Tuanku dihitung oleh Allah dan telah diakhiri. Mene, God heeft uw koningschap gewogen, geteld en er een einde aan gemaakt. Tekel, Tuanku ditimbang dengan raca dan didapati terlalu ringan. Tekel, gij zijt in de weegschaal gewogen en te licht bevonden. Peres, kerajaan Tuanku dipecah dan diberikan kepada orang Media dan Persia. Peres, uw koninkrijk is gebroken en aan de Meden en Persen gegeven. Saudaraku, ini adalah satu peristiwa tragis yang dialami oleh seorang raja yang bernama Belshazzar. En broeders en zusters, dit gaat over het verhaal van een koning, Belshazzar, wat tragisch was. Di mana saudaraku Belshazzar dan seluruh istananya hendak berpesta. En hier hebben we ook kunnen lezen dat de koning Belshazzar en al degenen in het paleis zaten samen feest hadden gevierd. Dan mereka mengeluarkan perabotan-perabotan dari dalam bait Allah. En ze hebben instrumenten, gerei uitgehaald uit de tempel van God. Dan saudara tahu pada saat itu semua perabotan-perabotan yang ada di dalam bait Allah sudah dikuduskan untuk dipakai dalam peribadatan kepada Allah yang benar. En weet u, in die tijd was het zo dat al de gerei en al de instrumenten gebruikt werden en ook geheiligd werden om alleen gebruikt te mogen worden in de heilige tempel van God. Itulah sebabnya saudaraku, Daarom, broers en pada zusters, saat itu Belshazzar menggunakan perabotan di dalam bait Allah untuk berpesta pora. op dat moment was koning Belshazzar alleen maar bezig feest te vieren. En al de instrumenten, nogmaals, al het gerei uit de tempel gehaald om daarmee te gebruiken. Bukan hanya berpesta pora, mereka mabuk-mabukan, saudara. Niet alleen maar feesten, maar daar hoort ook bij dronkschappen, broers en zusters. Dan itu adalah sesuatu yang menjijikkan di hadapan Tuhan. En dat is iets wat een gruwel is in Gods ogen. Sehingga apa yang terjadi tiba-tiba En zo is er iets gebeurd. ada punggung Onverwacht. tangan nampak, saudaraku. Onverwacht was daar een hand voor hen Dan verschenen. menulis sebuah tulisan di dinding istana En die pada saat hand itu. op de muur heeft iets geschreven. Semua orang ketakutan termasuk Raja Belshazzar. Al de mensen die daar waren, waren bang geworden. En ook inclusief koning Belshazzar. Dan tulisan itu menulis mene tekel ufarsin. En was iets geschreven op de muur. Die woorden, mene, tekel, ufarsin. Kata tekel di sana jelas dikatakan ditimbang, saudaraku. Tekel heeft te maken dat wij gewogen worden. Dan didapati terlalu ringan. En dat hier staat geschreven dat het te licht is gevonden. Artinya kehidupan Raja Belshazzar ditimbang oleh Tuhan. Met andere woorden, het leven van koning Belshazzar is ook gewogen door God alleen. Diukur oleh Tuhan, dinilai oleh Tuhan, dan didapati terlalu ringan. God heeft een beoordeling gemaakt. God heeft een waarde of standaard daaraan verbonden, maar het is allemaal te licht. Dari sini kita belajar, saudara, En van hieruit moeten wij bahwa iets leren. setiap kehidupan manusia, En dat geldt voor elk menselijk setiap leven. kehidupan kita, saudara, Voor een ieder van ons. itu Wij allen. ditimbang oleh Tuhan. Wij zullen ooit door God gewogen worden. Diukur oleh Tuhan. Wij zullen ooit door God gemeten worden met Dan zijn standaard. dinilai oleh Tuhan. En hij alleen mag de beoordeling geven. Sebagai seorang Raja Belshazzar pasti kaya. En als koning Belshazzar, hij is niet voor niets koning. Hij is zeker rijk. Berkuasa. Hij had ook alle macht in zijn handen. Dihormati. Hij was ook een geëerde persoon. Tetapi dengan satu peristiwa itu Maar door die ene gebeurtenis alleen in zijn leven membuat Raja Belshazzar hidupnya
tidak bernilai di hadapan Tuhan. Maar dat het leven van koning Belshazzar in Gods ogen, in Gods aangezicht, geen enkele waarde heeft in Jadi zich. seseorang itu bernilai di hadapan Tuhan Met andere bukan woorden. ditentukan oleh kekayaan, kehormatan, dan kekuasaannya, saudara. Wanneer iemands leven waardevol wordt gevonden in Gods ogen, is niet afhankelijk van zijn of haar rijkdom, van zijn of haar macht, ook niet van de eer die hij of zij krijgt. Melainkan bagaimana orang tersebut hidup berkenan di hadapan Tuhan. Maar het is afhankelijk dat zijn of haar leven waardevol is in Gods aangezicht. Albert Einstein berkata, Albert Einstein zei ooit, cobalah untuk tidak menjadi orang yang sukses. en probeer niet per se dat wij een succespersoon moeten zijn of moeten worden. Melainkan menjadi orang yang bernilai. Maar probeer dat uw leven of dat uw persoon waardevol is. Ilmuwan besar di abad ke-20 ini memberi nasihat kepada seorang muda yang bernama Pat Miller. En de wetenschap in deze 20e eeuw, vorige eeuw, was dat zij een uitspraak hadden gedaan tegenover een persoon, Pat Miller. Agar Pat Miller berupaya untuk menjadi orang yang bernilai, bukan untuk sekedar sukses. Dat hij een mens of een persoon zou worden of zijn die waardevol is. Niet om alleen maar succes te behalen of succesvol te zijn. Menurut Einstein, orang sukses mengambil lebih banyak keuntungan dari kehidupannya daripada yang dapat ia berikan. En volgens Albert Einstein zijn deze woorden gesproken. Als hij ziet naar een succesvol persoon, deze mensen eisen veel meer van andere mensen om hen heen, dan dat zij de ander of de anderen om hen heen iets willen geven. Sedangkan orang yang memiliki kehidupan bernilai memberi lebih banyak keuntungan daripada apa yang dia terima. Terwijl wanneer wij spreken over een waardevolle mens, een waardevolle persoon, hij of zij zal meer geven wat waardevol is voor de andere mensen om hen heen dan voor zichzelf. Orang yang bernilai dapat dikenali bagaimana dia memberikan kebaikan, manfaat, berguna bagi orang banyak. Als wij willen spreken over een waardevolle mens of persoon, dan is hij ook nuttig. Of dan is hij ook bruikbaar voor al de andere mensen om hem heen, in zijn omgeving. Orang bernilai mungkin tidak mempunyai banyak, tetapi ia memberi banyak kepada orang lain. Een waardevol mens of persoon kan misschien ook niet zoveel hebben of heeft niet zoveel, maar hij kan wel veel geven van zichzelf, van zijn persoon, aan alle mensen om hem heen. Dan tahukah saudara bahwa Tuhan menghendaki? En weet u, broeders en zusters, het is Gods wil voor ons. Tuhan menghendaki supaya setiap hidup saudara, Het is Gods wil dat wij allen, u en ik en ieder van ons, termasuk saya juga, en zo ook mijn persoon inclusief, memiliki kehidupan yang bernilai di hadapan Tuhan. dat wij in ons leven waardevol mogen gezien worden in Gods ogen voor zijn aangezicht. Yang menjadi pertanyaannya, apa ukuran? En nu voor ons blijft die vraag over, wat is dan de standaard of de maatstaf hiervoor? Apa ukurannya tentang kehidupan orang yang bernilai di hadapan Tuhan? Wat is de standaard? Wat is de maatstaf van een mens die waardevol is voor zijn omgeving? Mari kita lihat di Alkitab. Laten wij teruggaan naar de Bijbel. Apa kata Alkitab, saudara? Wat zegt de Bijbel daarover tot ons? Jelas di ayat yang ke-23 dalam Daniel 5 di sana dikatakan, Tuanku meninggikan diri terhadap yang berkuasa di sorga. En het is duidelijk, laten we teruggaan naar hoofdstuk 5 vers 23. Maar gij hebt u tegen de Heer des hemels verheven of verhoogd. Artinya Belshazzar Dat tidak betekent- memiliki rasa hormat kepada Tuhan. Met andere woorden, Belshazzar, die persoon, had geen enkel respect of gevoel van eer geven
aan God. Saudaraku, Broeders untuk en zusters. memiliki kehidupan yang bernilai di hadapan Tuhan, yang Tuhan minta dari kita adalah kita harus memiliki rasa hormat kepada Tuhan. Opdat wij allen een waardevol leven zullen hebben, is dat vanuit onze kant, vanuit onszelf, dat gevoel van eer of respect aan God moeten Karena hebben. firman Allah dengan jelas berkata, barang Want siapa God's word meninggikan diri, ia akan direndahkan. Dan barang siapa merendahkan diri di hadapan Tuhan, maka Tuhan akan meninggikan. Want Haleluya. wie zichzelf verhoogt, zal God vernederen. Maar wie zichzelf vernedert voor God, God zelf zal hem verhogen. Itulah sebabnya mengapa Belshazzar diukur dan ditimbang oleh Tuhan dan didapati terlalu ringan, tidak bernilai karena dia tidak menghormati Tuhan. En waarom is Belshazzar gewogen en te licht bevonden? Want daar is een reden. Hij heeft God niet de eer gegeven. Hij wil zichzelf alleen de eer geven. Saudaraku, mari kita melihat Broeders dalam en zusters. Wahyu pasal 4 ayat 11. Kom, laten wij verder gaan naar Openbaring hoofdstuk 14. Apa yang ada di sorga, apa yang terjadi di sorga. Wat is in de hemel gebeurd of wat zal komen straks? Wahyu 4 ayat 11 berkata demikian. En dat kunnen wij samen lezen in Openbaring hoofdstuk 14, vers Wahyu 4 ayat 11. Openbaring 4, vers 11. Ya Tuhan dan Allah kami, Gij, Heere, onze Heere God, Engkau layak menerima puji-pujian, hormat, dan kuasa. gij of Halleluja. u bent waardig te ontvangen de heerlijkheid, de eer en de macht. Sebab Halleluja. Engkau telah menciptakan segala sesuatu, dan oleh karena kehendakmu semuanya itu ada dan diciptakan. Want u hebt alles geschapen. En om uw wil was het en werd het geschapen. Kita lihat apa yang terjadi di sorga, saudaraku, di mana Lezen. para tua-tua datang menyembah dan memberikan penghormatan kepada Tuhan. Wij zien hier ook wat er in de hemel is, wat zal komen. Is dat de ouderlingen de eer, glorie en heerlijkheid aan God willen geven. Ini juga mengandung arti hanya orang-orang yang melakukan penghormatan kepada Tuhan di dalam hidupnya, dia layak mendapat bagian dalam kerajaan En sorga. dit is ons voorbeeld waar alleen mensen die God de eer, de heerlijkheid willen geven, die mensen zijn waardig om naar de hemel te mogen Sebab komen. kehormatan, Want- pengagungan, dan otoritas semuanya itu ada pada Tuhan. De heerlijkheid, eer en autoriteit zijn alleen van God, voor God. Saudaraku, pada Broeders en prinsipnya, zusters. bila manusia prinsip. menghormati dan memuliakan Tuhan, Het principe is dit, wanneer de mens God de eer en de heerlijkheid willen geven, berarti manusia sedang menghargai dirinya sebagai ciptaan Tuhan. dan is de mens ook bezig zichzelf ook te waarderen dat de mens in schepsel van God is. Jadi kalau kita menghormati Yes. Tuhan, kita menyadari dan kita menghargai diri kita, kita ini adalah ciptaannya Tuhan. Wanneer wij God de eer en de heerlijkheid willen geven, dat betekent dat wij het besef hebben dat wij gemaakt zijn, geschapen zijn door God alleen. Tetapi sebaliknya, jika manusia tidak menghormati Tuhan di dalam hidupnya, Maar het kan ook omgekeerd zijn, wanneer wij als mens God niet de eer en de heerlijkheid willen geven. berarti manusia merusak aturan hukum Tuhan. Dat betekent dat wij zelf de wet van God eigenlijk kapot maken. Dan Vernietigen. berarti juga merusak harga dirinya sendiri. En wanneer wij de wet van God niet waarderen eigenlijk,
dan maken wij ook kapot de waarde van ons menselijk leven, van ons menselijk bestaan. Itulah sebabnya betapa pentingnya hidup En daarom- menghormati Tuhan. Daarom is zo belangrijk voor ons, wij allen, de mens, om te willen leven, God te eren. Juga di dalam Alkitab kita lihat bagaimana Raja Nebukadnezar, saudara. En wij willen ook een voorbeeld lezen, of wij zien ook een voorbeeld in koning Nebukadnezar. Begitu sombongnya dia di hadapan Tuhan. Hij was ook een mens die zeer hoogmoedig, trots was, alleen op zichzelf. Tidak mau menghormati Tuhan. En hij wilde in zijn eigen leven God niet de eer, respect Sehingga geven. apa yang terjadi dalam kehidupan diri daripada Nebukadnezar, En saudara. weet u wat is gebeurd ook in het leven van een andere koning, Nebukadnezar. Tuhan merendahkan dia. God heeft hem vernederd. Hidupnya dijadikan seperti binatang. 7 tahun lamanya, En de saudara. Bijbel zegt, zijn leven was vernederd. Hij leefde zoals dieren leefden. En dat was niet alleen voor 1 jaar, maar 7 lange jaren. Bayangkan seorang Kunt u zich raja, voorstellen? Tuhan bisa rubah menjadi seperti binatang. Van een hoge koning of een grote koning, Nebukadnezar, kon God alles doen veranderen. Dat hij daarna zoals dieren wilde Pikirannya leven. seperti binatang, makan makanan seperti makanan De binatang. Bijbel zegt dit, zijn gedachten waren precies zoals van dieren, maar ook wat hij eet, zijn ook precies zoals Pakaiannya van dieren. seperti binatang, saudaraku, tidak terurus En selama 7 tahun. zijn kleding ja, was onverzorgd. En niet als een mens, zoals dieren, zegt de Bijbel. En dat 7 jaren Dan lang. itu ada di dalam Alkitab, saudara. U moet dat zelf lezen in de Bijbel, broeders en zusters. Karena tidak menghormati Tuhan. Het is alleen door 1 reden geweest. Hij wilde God niet de eer geven in zijn eigen leven. Demikian juga dengan Raja Belshazzar. Zo is het ook geweest met de koning Karena Belshazzar. tidak menghormati Tuhan, kerajaannya hancur seketika. Hidupnya hancur seketika itu Omdat juga. hij God niet wilde eren in zijn leven. Zo is zijn koningschap en ook zijn koninkrijk daarna kapot gegaan, vernietigd. Itulah sebabnya, saudaraku, En daarom, broeders en melalui firman zusters, Allah pada siang hari ini, door dit woord van God op deze middag, biarlah kita menyadari laten wij allen beseffen, kalau saudara dan saya hidup, als u en ik werkelijk leven, yang Tuhan kehendaki adalah biarlah di dalam hidup ini kita mau memuliakan dan menghormati Tuhan. willen leven wat Gods wil voor ons allen is dit. Dat wij door ons leven heen God alleen de eer, de heerlijkheid en de glorie willen geven. Sebab firman Tuhan berkata, Want Gods woord zegt tot siapa ons, yang menghormati aku akan kuhormati, Tuhan bilang. wie mij met een hoofdletter wilt eren, ik met een hoofdletter zal ook hem of haar eren. Tetapi siapa yang menghina aku akan dipandang rendah. Maar wie mij veracht, zegt Gods woord, wie mij als minachting ziet, hem of Itulah haar zal sebabnya God saya ook sebagai minachting hamba Tuhan, sebagai gembala sidang, saya mengajak anak-anak Tuhan, umat Tuhan, untuk memiliki sikap hidup menghormati En Tuhan. daarom wil ik als herder, als dienaar van de Heer, u allen ook aansporen. Wij allen, dat wanneer wij voor God willen leven, laten wij hem dan alle eer en heerlijkheid geven. Sebab kalau hidup ini digunakan untuk memberikan penghormatan kepada Tuhan, maka hidup saudara dan saya bernilai di hadapan Tuhan. Want wanneer wij gewillig zijn in ons eigen leven eigenlijk, God de eer, God alle glorie, heerlijkheid te willen geven, dan pas zal ons menselijk leven waardevol zijn, maar ook in Gods ogen. Mungkin saudara bertanya, bagaimana Pak Pendeta memiliki kehidupan yang selalu menghormati Tuhan? Misschien stelt u bij uzelf de vraag, maar hoe is dat dan, voorganger? Hoe kan mijn eigen leven dan waardevol of betekenisvol zijn voor andere mensen?
Kita harus menghormati Tuhan dengan cara mentaati dan melakukan firman Tuhan. Wij willen God ook in ons leven eren. Door zijn woord te gehoorzamen. Door zijn woord te willen volgen. Hormatilah Tuhan mulai dari hatimu. Wanneer wij spreken over eer geven. Dat beginnen vanuit ons binnenste. Vanuit ons eigen hart. Maka hal itu akan terlihat juga dari ucapan dan tindakan-tindakan. Maar dan zal het ook iets uitwerken. En dat wordt uitgewerkt door onze eigen woorden wat wij spreken. Maar ook door onze eigen daden die wij verrichten. Yang kedua, ini sangat penting saudara. En het tweede punt, dat is zo belangrijk voor ons allen. Bagaimana hidup ini bisa bernilai di hadapan Tuhan. Het gaat hierom. Hoe kan ons leven waardevol of betekenisvol zijn? Saudara dan saya harus memiliki U en ik. sikap yang bersedia untuk dibentuk oleh Tuhan. U en ik moeten die houding willen aannemen van bereid te zijn om gevormd te worden in allerlei manieren. Ini Op allerlei sangat penting manieren. sekali saudara. Gevormd te worden op allerlei manieren. Bersedia dibentuk oleh Tuhan. Bereid. Klaar voor te staan. Om door God letterlijk gevormd te worden. Yeremia 18 ayat 4 sampai 6 berkata. En zo staat er ook iets in Jeremia. Yeremia 18 ayat 4 sampai 6. Jeremia hoofdstuk 18 vers 4 tot en met vers 6. Apabila bejana yang sedang dibuatnya dari tanah liat di tangannya itu rusak. En wanneer de mislukte pot die hij bezig was te maken, zoals dat gaat met leem in de hand van de pottenbakker, kapot is, Maka tukang periuk itu mengerjakannya kembali menjadi bejana lain menurut apa yang baik pada pemandangannya. dan maakte hij, de pottenbakker, daarvan weer een andere pot, zoals het de pottenbakker goed dacht te maken. Kemudian datanglah firman Tuhan kepadaku bunyinya. Toen kwam het woord des Heeren tot mij. Masakan aku tidak dapat bertindak kepada kamu seperti tukang periuk ini, hai kaum Israel? Zal ik met een hoofdletter niet met u kunnen doen, zoals deze pottenbakker, o huis Israëls. Demikianlah firman Tuhan. Luidt het Sungguh woord des seperti Heeren. tanah liat di tangan tukang periuk, demikianlah kamu di tanganku, hai kaum Israel. Zie als leem of als klei in de hand van de pottenbakker, zo zijt gij in mijn hand, huis Tuhan Israël. menyuruh Yeremia untuk pergi ke tukang periuk. God heeft tot Jeremia gezegd dat hij naar de pottenbakker moest gaan. Melalui pekerjaan yang sedang dikerjakan oleh tukang periuk. En hij moest zien waar de pottenbakker mee bezig was. Tuhan memperlihatkan bagaimana proses pembentukan kehidupan orang percaya seperti tanah liat di tangan tukang periuk. En God wilde aan Jeremia laten zien hoe het was, het leven van de gelovigen, zoals het is, klei of leem in de handen van de pottenbakker. Dibentuk menjadi sebuah bejana yang indah. Of de klei wordt gevormd en wordt tot een mooi instrument of kruik gemaakt. Berkualitas, Door bernilai Iets- di mata Tuhan. Iets wat waardevol is, iets wat betekenisvol is en wat kwaliteit heeft. Saudaraku, saya mau bersaksi. Broeders en zusters, ik wil getuigen. Oleh kemurahan Tuhan, Door de genade van de Heer sampai saat ini saya melayani Tuhan. is het zo dat ik tot nu toe nog steeds de Heer mag dienen. 30 tahun saya melayani Tuhan di dalam ladang Tuhan. En dat ik ook de Heer mag dienen en ook deze afgelopen 30 jaren. 23 tahun jadi gembala sidang. 23 jaren ook als herder. Dan saya boleh mengatakan setiap hari pasti ada pergumulan. En ik kan dit alleen tot u zeggen. Elke dag van ons leven is er ook een bepaalde strijd. Tidak ada satu hari pun tanpa pergumulan. Setiap hari, saudara. Daar is geen enkele dag zonder strijd of zonder
ja, al die dingen is altijd wel wat. Tapi saya sadar, saudaraku, Maar dit besef ik wel. bahwa hal-hal ini memang diizinkan Tuhan terjadi dalam hidup saya. Untuk apa? Untuk menjadi vitamin bagi hidup rohani saya. Maar dit besef ik dat al die dingen wat God toelaat in mijn eigen leven, dat wordt als vitamine voor mijn eigen leven. Setiap pergumulan membawa strijd. hidup saya untuk selalu mengandalkan Tuhan. Bij elke strijd leert God ons ook in alle dingen om dicht tot God te willen komen, dicht tot God te naderen. Saya tidak dapat bayangkan kalau hidup ini tanpa pergumulan. Mungkin saya jauh atau meninggalkan Tuhan. Ik kan me niet voorstellen wanneer ons leven altijd vrij moet zijn of los moet zijn van strijd. Het is mogelijk. Misschien bestaat de kans dat ons leven ver weg gaat van God. Tapi saya bersyukur kalau saya ada sampai saat ini. Itu semua karena Tuhan. Maar ik ben Haleluya. dankbaar. Alles wat er gebeurt, alles wat God toelaat, het is alles vanwege de Heer. Hanya ada dua pilihan, saudaraku. Voor ons zijn eigenlijk twee keuzes. Saya mau maju untuk Tuhan atau mundur dari Tuhan. En dat geldt ook voor ons eigen leven. Wil ik zelf vooruit gaan, samen met de Heer, of wil ik achteruit gaan van de Heer? Kalau saya mundur berarti saya menolak pembentukan Tuhan dalam hidup saya. Wanneer ik zelf weer terugtrek, dan betekent dat ik weiger Gods vorming voor mij persoonlijk leven. Berarti menjadikan hidup saya tidak bernilai di hadapan Tuhan. En dat maakt dat mijn eigen leven daarna niet waardevol of betekenisvol is voor anderen. Itulah sebabnya saya memutuskan untuk maju di dalam En Tuhan. daarom heb ik ook voor mijzelf besloten, ik wil vooruitgaan in de Heer. Berapapun harga yang harus saya bayar. En wat voor prijs wij ook hierna ook moeten betalen. Maksud semuanya itu adalah supaya menjadikan hidup saya bernilai di hadapan En de Tuhan. bedoeling van God voor ons allen is dit. Dat ons leven waardevol of betekenis heeft voor hem. Setiap peristiwa dalam kehidupan ini, saudaraku, adalah bagian dari proses pembentukan Tuhan buat hidup kita. Alles wat God toelaat in ons leven, alles wat God laat gebeuren, dat is een deel of dat is een vorm van proces voor ons allen. Dan semuanya itu diizinkan Tuhan terjadi, saudaraku. En vergeet niet, broeders en zusters, vooral dit, God laat al die dingen toe. Tapi sebagai hamba Tuhan, saya mau mengadviskan saudara, jangan saudara menolak, apalagi menghindari proses pembentukan Tuhan di dalam hidupmu. Maar als dienaar van God wil ik alleen dit tot u zeggen. Laten wij niet wegvluchten. Laten wij niet wegrennen of vermijden Gods procesvorming voor ons. Sebab kalau kita menolak proses pembentukan Tuhan, itu akan menjadikan hidupmu tidak bernilai di hadapan Tuhan. Want als wij steeds weigeren of verwerpen Gods vorming voor ons eigen leven, dat maakt ons leven straks of hierna niet betekenisvol of niet waardevol. Tetapi saya mau mengatakan saudaraku, ketika Dit wil ik Tuhan tot u membentuk zeggen. kehidupan saudara dan Het saya, moment dat God u en mijn leven zal vormen. memang pada waktu dibentuk itu sakit. Het is waar. Het moment of de tijd dat God ons steeds vormt, dat doet pijn. Daging ini tidak mau menerimanya, saudara. Het is niet lichamelijke pijn, maar het is ons lichaam dat steeds weigert of niet wilt Tetapi aannemen. berserahlah kepada Tuhan. Maar geef uw leven over aan de Heer. Berserahlah kepada Tuhan. Geef alles over aan de Karena Heer. saya percaya Want ik geloof hierin. proses pembentukan Tuhan di dalam kehidupan kita supaya Tuhan melihat karakter yang sesungguhnya yang berkenan di hadapan Tuhan. Door Gods procesvorming wil God ook daarna iets van ons leven zien. En dat is karaktervorming. Het karakter dat God graag van ons leven of in ons leven
wil zien. Karakter yang dibentuk untuk menjadi sama seperti karakter Kristus. En dan moet het verder gaan met ons karaktervorming. Een karakter dat gelijkvormig zal worden of gelijkvormig zal zijn aan het karakter van Christus. Itulah sebabnya saudaraku, kita harus belajar untuk daarom- memiliki hati yang senantiasa berserah kepada Tuhan. En daarom moeten wij veel leren. En dat wij ook een hart mogen hebben. Een hart dat alles wilt overgeven. Mengucap Overgaan. syukur dalam segala peristiwa. En dat wij willen leren door alle dingen, door alle gebeurtenissen, God dankzegging te Agar brengen. hidup ini mudah dibentuk oleh Tuhan. Zodat ons leven, uw leven, makkelijker of makkelijk door God gevormd zal worden hierna. Dan pada akhirnya hidup saudara bernilai di hadapan Tuhan. En dan pas zal ons menselijk leven waardevol of betekenisvol worden. Dan kalau saudara sudah dibentuk oleh Tuhan, En dan gaan we verder. Wanneer wij al door de Heer zijn gevormd, maka hidup saudara, hidup saya baru bisa dimiliki oleh Tuhan. Itu yang penting. dan zal uw leven of mijn leven echt ook Gods eigendom worden. Karena kalau hidup ini belum dibentuk atau Want- tidak dibentuk, tidak bisa dibentuk oleh Tuhan, Tuhan tidak bisa memiliki hidup ini, saudara. Want wanneer nog ons leven niet gevormd is door Hem, ja, dat betekent ons leven behoort nog niet tot Hem of is nog niet zijn eigendom letterlijk. Tuhan membentuk hidup kita God supaya vormt apa? ons. Supaya Tuhan bisa memiliki hidup kita. God vormt ons zodat ons leven hierna ook letterlijk zijn eigendom is. Roma 14 ayat 8 di sana dikatakan. En zo staat er iets in Romeinen. Roma 14 ayat 8. Romeinen hoofdstuk 14 vers 8. Sebab jika kita hidup, lihat. En dan staat er heel duidelijk, want als wij mogen leven, Kita hidup untuk siapa? Untuk Tuhan, bukan untuk diri kita lagi, want saudara. als wij leven of mogen leven, dan is dit. Het is niet voor onszelf, maar het is, staat er letterlijk, voor de Heer. Dan jika kita mati juga untuk Tuhan. En als wij straks sterven, dan is het ook voor de Heer. Jadi baik hidup atau mati, kita adalah milik Tuhan. Het Haleluya. zij wij dan mogen leven, of het zij wij straks sterven, wij zijn van de Heer, wij zijn zijn eigendom. Saudara, berapa harga sebuah lukisan bukan tergantung Broeders en zusters, hoe waardevol de prijs van een schilderij ook mocht zijn, siapa pelukisnya. Bukankah itu tergantung siapa is pelukisnya? afhankelijk eigenlijk van de naam van de schilder of wie de schilder heeft geschilderd. Berapa harga sebuah tanda tangan? Hoe waardevol ook een handtekening kan zijn, Bukankah tergantung siapa yang menandatanganinya? is ook afhankelijk van wie er op iets, op papier of wat dan ook, een handtekening zet. Berapa harga sebuah buku itu bukankah tergantung dari siapa penulisnya? Hoe waardevol of hoe betekenisvol ook een boek mag zijn, is afhankelijk van wie ons boek of het boek tekent voor ons. Lalu berapa harga hidup saudara? Berapa harga hidup saya? En nu gaan wij verder. Hoe betekenisvol of hoe waardevol is uw leven, maar ook mijn leven? Bukankah tergantung siapa yang menciptakannya? Haleluya. Is dat niet afhankelijk, alleen afhankelijk van wie ons allen heeft gemaakt of geschapen? Yaitu Tuhan yang Maha Kuasa, El Shaddai. En dat is alleen Hem. El Shaddai. God is almachtig. Tuhan yang kita kenal di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. God die wij kennen in die ene naam, de Heere Jezus
Christus. Dialah yang menciptakan kita. Dialah yang menjadikan kita. En hij is letterlijk degene die ons heeft gemaakt, die ons heeft geschapen. Hanya Dia. Kita Alleen Hem. semua harus hidup di dalam Dia. Alleen hij. Wij moeten juist in hem willen leven. Karena kita adalah milik Dia. Haleluya. Want wij allen zijn ook zijn eigendom. Halleluja. Hanya orang yang bersedia dibentuk oleh Tuhan. Alleen mensen die bereid zijn door God gevormd te worden, Dia bisa menjadi miliknya Tuhan. zij zijn degene die daarna ook Gods eigendom wordt. Tuhan Yesus memberkati kita semua. De Heere Jezus zegen ons allen. Mari kita berdoa kepada Kom, laten wij samen bidden. Bapa, terima kasih. Vader, wij danken u. Terima kasih buat firman-Mu Wij danken u voor uw woord. yang menginginkan setiap kehidupan kami Uw woord verlangt van ons allen, van in untuk ieder van hidup ons, ini bernilai di hadapan Tuhan. dat wij leven, maar leven het leven dat waardevol of betekenisvol wordt. Hidup menghormati Tuhan. En dat is ten eerste u alle eer willen geven. Bersedia dibentuk oleh Tuhan. En dat wij daarna ook bereid zijn gevormd te willen worden. Sehingga hidup ini menjadi miliknya Tuhan. Zodat wij ook daarna ons leven ook van u, uw eigendom wordt. Terima kasih Bapa di sorga. Wij danken u, Hemelse Tanamkan Vader. firman-Mu Plant uw di woord dalam setiap hati-hati kami. in ieders hart. Agar kami boleh menyadari Tuhan. En dat wij dit goed moeten beseffen Dalam pengiringan kami kepada Tuhan. in ons volgen van u, Heer. Tuhan menghendaki Het is uw wil supaya hidup ini bernilai. dat ons leven betekenisvol of waardevol wordt. Terima kasih Bapa. Wij danken u, Vader. Kami akan mengambil bagian dalam perjamuan Tuhan. Wij willen ook deelnemen aan heilig avondmaal. Tuhan Yesus, Heer Jezus, biarlah Engkau memberkati roti dan air anggur wilt u zegenen brood en de wijn yang sudah disediakan dat al bereid is. di dalam nama Bapa, Putra dan Roh In Kudus. de naam van de Vader, de Zoon, de Heilige Geest. Di dalam nama Tuhan Yesus In de Kristus. naam van onze Heer Jezus Christus. Tuhan berkati Heer, zegen het. roti dan air anggur. Het brood en de wijn. Berbicara tubuh dan darah-Mu. Dat spreekt over uw lichaam en uw bloed. Kami mau makan dan minum Wij willen deelnemen en daarvan eten en drinken. sebagai tanda persekutuan kami dengan Tuhan. Want dit is het teken van ons met u. Gemeenschap. Terima kasih Bapa. Wij danken u, Vader, Dalam nama Tuhan Yesus in de Kristus. naam van onze Heer Jezus Kami Christus. sudah berdoa sambil mengucap Zijn wij syukur. bereid met dankzegging. Haleluya. Halleluja. Amin, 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 Amen. amin. Saudaraku, Broeders en kita mau zusters, siapkan bersama-sama. Wij Baik willen saudara yang samen di rumah. klaarmaken. En dat geldt ook voor u. Kita siapkan roti dan air anggur. Kita Wij willen het brood en de wijn klaarmaken. mari kita angkat roti pada tangan kanan kita. Laten we het brood opheffen in onze rechterhand, Melebihi atas kepala. boven ons hoofd. Sebagai tanda penghormatan kita. En dit mag ook het teken zijn van onze respect, onze eer aan Hem. Kepada tubuh Tuhan. En zijn lichaam, Yang sudah dipecah-pecahkan. zijn lichaam dat ooit verbrijzeld was geweest Di Golgota. op Golgotha. Sebab apa yang telah kuteruskan kepadamu, telah aku terima dari Tuhan. Want zelf heb ik bij overlevering van de Heere ontvangen wat ik u weder overgegeven heb. Yaitu bahwa Tuhan Yesus pada malam waktu ia diserahkan, mengambil roti. Dat de Heere Jezus in de nacht waarin hij werd overgeleverd een brood nam. Dan sesudah itu ia mengucap syukur atasnya. De dankzegging uitsprak. Ia memecah-mecahkannya dan berkata, Het brak en zeide: inilah tubuhku yang diserahkan bagi kamu. Dit is mijn lichaam
voor u. Perbuatlah ini menjadi peringatan akan aku. Doe dit tot mijn gedachtenis. Mari saudara, kita makan bersama-sama dengan percaya. Kom, broeders en zusters, laten wij samen eten in geloof. Dalam nama Tuhan Yesus In Kristus. de naam van onze Heer Jezus Christus. Makanlah. Laten wij eten. Haleluya. Haleluya. Halleluja. Terima kasih Tuhan. Wij danken u. Terima Heer. kasih. Wij danken u. Oh, terima kasih Tuhan Yesus. Terima Wij danken kasih. u. Mari kita angkat cawan pada tangan kanan kita melebihi atas kepala. Laten we de beker opheffen in onze rechterhand boven ons hoofd. Kita hormati darah Tuhan. En wij willen eren het bloed van onze Heer. Darah yang sudah tercurah di Golgota. Het bloed dat hij gevloeid heeft op Golgotha. Dia lakukan itu karena dia sangat mencintai kehidupan kita. Hij heeft dat alles gedaan omdat hij van ons houdt. Kita bernilai di hadapannya. En wij zijn waardevol gevonden in zijn ogen. Demikian juga ia mengambil cawan sesudah makan lalu berkata. Evenzo ook de beker nadat de maaltijd afgelopen was en hij zeide: Cawan ini adalah perjanjian baru yang dimateraikan oleh darahku. Deze beker is het nieuwe verbond in mijn bloed. Perbuatlah ini setiap kali kamu meminumnya menjadi peringatan akan aku. Doet dit zo dikwijls gij die drinkt tot mijn gedachtenis. Mari kita minum dengan percaya. Kom, laten wij drinken in geloof. Dalam nama Tuhan Yesus In de Kristus. naam van onze Heer Jezus Christus. Minumlah. Laten wij drinken. Haleluya, haleluya, haleluya. Oh, terima kasih Tuhan Yesus. Wij danken u, Heer. Terima kasih Tuhan. Wij danken u, Kami Heer. bangga kami memiliki Tuhan dan Tuhan memiliki hidup ini. En wij zijn trots dat wij u als onze eigendom hebben, maar ook omgekeerd dat wij uw eigendom Tuhan zijn. yang berkuasa atas hidup ini. U bent de Heer die almachtig is Tuhan in yang ons leven. sanggup melakukan perkara-perkara ajaib U dalam bent de hidup Heer ini. die machtig is om wonderen te doen. Engkau in ons bukan leven. bukan hanya menyembuhkan kami. U geneest ons niet alleen. Engkau bukan hanya menolong kami. U bent degene die niet alleen ons helpt. Engkau bukan hanya melakukan mujizat-mujizat dalam U bent kehidupan niet kami. alleen degene die wonderen voor ons wil doen. Tetapi engkau melakukan sesuatu hal yang luar biasa sehingga hidup ini bernilai di hadapan Maar Tuhan. u hebt voor ons iets waardevol, iets geweldig gedaan. Zodat ons menselijk leven waardevol of betekenisvol mag zijn. Engkau mengangkat setiap kehidupan kami, orang-orang yang datang kepadamu menghormati dan memuliakan namamu. U zal ons verheffen of opheffen als wij als mens u de eer en de heerlijkheid willen Terima geven. kasih Bapa di sorga. Wij danken u, Terima Hemelse kasih Vader. Tuhan Wij Yesus. danken u, Heer Jezus. Oh, engkau sungguh baik di dalam U bent hidup werkelijk ini. goed voor ons Sungguh leven. baik, amat baik. U bent Tuhan. goed, zeer goed voor ons allen. Terima kasih buat persekutuan yang indah lewat Wij danken perjamuan u Tuhan. voor deze lieflijke gemeenschap dat wij u met u mogen hebben. Dalam nama Tuhan Yesus In Kristus. de naam van onze Heer Jezus Kami sudah Christus berdoa sambil mengucap syukur. hebben wij gebeden in dankzegging. Haleluya. Halleluja. Amin, amin, Amen. amin, amin. Puji Amen. nama Tuhan, saudaraku Prijs de naam sekalian. van de Heer, lieve broeders en zusters. Sebentar, jam 4 sore, Straks om 4 uur in de ada namiddag ibadah online is anak-anak er sekolah minggu. online zondagschool. Saya mengajak para orang tua En ik wil u allen aansporen, ook als untuk ouders, membawa anak-anaknya mengikuti ibadah online. om ook uw kinderen eigenlijk mee te laten betrekken in de online Saya zondagschool. percaya
En ik geloof, Di situ Tuhan akan memberkati anak-anak kita. ook in de online zondagschool zal de Heer uw kinderen, Karena onze hati kinderen Tuhan ada zegenen. di situ, saudara. Want Gods hart is naar hen, naar Puji de nama kinderen Tuhan. gericht. Puji Prijs nama de Heer. Tuhan. Ya. Prijs de naam van de Heer. Kita akan tutup ibadah kita pada hari ini. En wij willen de dienst sluiten op deze dag. Mari saudara, kita Kom, berdoa broeders en zussen. bersama-sama. Laten wij nogmaals samen bidden. Bapak terima kasih. Vader, wij danken u. Terima kasih buat kesempatan yang luar Wij biasa. danken u voor deze geweldige gelegenheid die er nog Yang is. Tuhan izinkan di dalam En hidup wat u ini. nog steeds geeft aan ons allen. Kami boleh bersekutu. En dat wij gemeenschap met u mogen hebben. Sekalipun di dalam ibadah live streaming. Alhoewel het in een livestreaming vorm is. Tidak ada yang dapat memisahkan kami dari kasih Tuhan. Maar er is niets wat ons kan scheiden of mag scheiden van uw liefde, Heer. Hati kami tetap menggebu-gebu, tetap Ons hart is menyala-nyala untuk Tuhan. Ons hart is vol van u. Ons hart is brandende, vurig door u, Heer. Cinta kami tetap menyala-nyala En untuk ook Tuhan. onze liefde voor u blijft branden in Terima ons. kasih Bapa di Wij sorga. danken u, Hemelse Vader. Hambamu berdoa buat anak-anakmu yang berulang tahun di sepanjang minggu Zo ini. willen wij bidden voor al uw kinderen die jarig zijn geweest deze afgelopen Di week. dalam nama Tuhan Yesus In Kristus. de naam van onze Heer Jezus Berkat Christus. Abraham, berkat Ishak, berkat De Israel. zegeningen van Abraham, de zegeningen van Isaac, de zegeningen van Boleh Israël menjadi bagian di dalam kehidupan mereka. zijn er in hun leven. Demikian juga di dalam setiap kehidupan keluarga, rumah En tangga, zo rumah ook tangga in het anak-anak Tuhan. Gezinnen en de kinderen van God, christelijke Kami gezinnen. percaya perlindungan Tuhan. En wij geloven in uw bescherming. Sekalipun di masa yang sulit ini. Alhoewel wij nog steeds in deze moeilijke tijd Kami leven. percaya Tuhan tetap pelihara kami. Maar wij geloven dat u de God bent die steeds voor ons zorgt. Berkat-Mu melimpah dalam kehidupan kami. En dat uw zegeningen overvloedig ook in ons leven Dan uitgestort tidak worden. kekurangan sesuatu apapun. En dat we in geen gebrek hebben. Karena Tuhan yang menjadi andalan Want kami. u, Heer, bent degene die wij vasthouden. Terima kasih Bapa. Onze Buat houvast. anak-anakmu yang sakit. Wij danken u, Vader. Maar ook voor de Apa kinderen die saja ziek zijn. sakitnya Tuhan. Welke ziekte zij ook Hamba hebben. menyerahkan kehidupan mereka ke dalam Dienaar brengt tangan-Mu. hun leven over in uw handen. Engkau mengenal nama-nama U kent anak-anakmu hen ini. persoonlijk bij naam. Tuhan jamah, Tuhan pulihkan, Tuhan sembuhkan Wilt u hen dalam nama aanraken? Yesus. Wilt u hen herstellen, genezen in de naam van Jezus? Terima kasih Tuhan Yesus. Wij danken u, Heer Kami Jezus. semua ada di dalam perlindungan Tuhan. Wij allen leven onder uw bescherming. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus. In de naam van onze Heer Jezus Christus. Saudaraku, Broeders en zusters, sekarang waktunya. nu is de tijd. Terimalah berkat dari Allah Bapa. Ontvang de zegen van de Hemelse Cinta Vader. kasih daripada Tuhan Yesus En in Kristus. de liefde van onze Heer Jezus Christus. Dan persekutuan Roh En Kudus. gemeenschap door zijn Heilige Geest. Menyertai hidup saudara dan Die saya. is met u en met mij. Mulai hari ini. Vanaf deze dag. Besok. En morgen. Bahkan sampai Maranatha Tuhan Yesus datang Tot kembali. Maranatha de Heer Jezus terugkomt. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus. In de naam van onze Heer Jezus Kami Christus. sudah berdoa sambil Hebben wij mengucap syukur. gebeden in dankzegging. Haleluya. Halleluja. Amin, amin, amin. Amen, Tuhan amen. Yesus memberkati kita semua. De Heere Jezus zegent ons allen.